Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort mij een optreden van Aaron Veninga en zijn band. Het bijzondere verhaal van twee Amy's. Beide komen uit Londen en beide zitten hier in de studio. En Onno Loonstra en zijn nieuwe album Dwars. Zelfverzekerd. Nee, ik ben verre van perfect. Veel te vaak dan sta ik op en heb ik weer zo'n dag. Ga ik keihard op mijn bek? Ben ik nou gek of is de wereld dat? Hoe het ook zij, dit is het leven. En ik omarm het met een glimlach om mijn mond. Ook al snap ik het soms niet, komt er geen antwoord op mijn vraag. Nog wordt er een morgen, dus ik kom heel de dag vandaag. En al was alles wat ik wenste, dat ik toch een antwoord kreeg vandaag. Achteraf zie je toch altijd beter hoe het had kunnen zijn. Was het uitzicht niet zo waar. Dus morgen, dat komt morgen wel. Je hoeft vandaag niet op te geven. En hoe het ook zij, dit is het leven. En ik omarm het met een glimlach om mijn mond. Ook al snap ik het soms niet, komt er geen antwoord op mijn vraag. Dan nog wordt er een morgen, dus ik kom heel de dag vandaag. En al begrijp je vaak het draaien van de aarde niet, en lijkt God zich achter wolken te begeven. Als je op zijn tijd naar de horizon wilt kijken, zie je een teken. Ja, dit is het leven. Hij, Aaron Veninga, komt uit de gospelwereld bij. Hij houdt bandmuziekles en is echt een hele gepassioneerde muzikant. Ik ben blij dat het hier is, maar een geweldige muzikant. Straks praten we even onder oren een heel mooi, ja wat is het, Christnummer, winternoemer. Enfin, dat had hij speciaal skreun en dat zal hij aan zijn zek live hier spelen. We beginnen eerst even naar een man die het eerst altijd in het Fries zong. Ik had toen Onno Loonstra, maar zijn publiek iets verbreed voer naar het Nederlands. Hij is nog lekker dwars zoals, dus vandaar de titel van het album. En hij is hier de gast in Noorderwien, Onno Loonstra. Ik ben een visje in de zee. Ik zwem heel vaak met mijn vriendjes mee. Zwemmen, zwemmen, zwemmen in het zilte nat. Hey jongens, hoe mooi is dat?
Maar wat een rotzooi, wat een troep. Dit is de blues van de plastic soep. Plastic zakjes, plastic flesjes, plastic bakjes, vorkjes en mesjes. Plastic nopjes, een plastic net. Plastic met nopjes, een voordeelpakket. Wat een rotzooi, wat een troep. Dit is de blues van de plastic soep. In mijn eten, in mijn bloed. De voedselketen, dit komt niet goed. In de bodem, het zit overal. Niet te geloven, wat een zwijnenstel. Wat een gore rotzooi, wat een troep. Dit is de blues van de plastic soep. Ik ben een visje in de zee. Ik huil heel vaak met mijn vriendjes mee. Snotter, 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 onze tranen zijn nat. Het zeewater stijgt, kies het hazenpad. Het komt door die rotzooi, al die troep. We gaan kapot aan de plastic soep. Plastic, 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 het is niet fantastic. Plastic tot mijn laatste snik. Plastic, wat zielig ben ik. Rot op met die rotzooi, rot op met jouw troep. Sodemieter op met je plastic soep. Een echte dokkemer, ja. En dan neem je natuurlijk je plaat dwars. Het kinderhaast denk ik net al was. Goed, straks het verhaal van, nogmaals, Onno Loonstra. We gaan eerst even naar een oorverhaal. Amy Bell. Ja, wij zitten bijvoorbeeld met dit programma op YouTube. En mijn best scorende filmpje is die van Amy Bell. Dus een Schotse dame had ooit met Rod Stewart op de planken staan. En ze is al een paar keer in Noorderwintergast geweest. Ze is heel populair hier in Friesland, maar ook in Zuid-Amerika big leagues. Enfin, die wie hier in de studio. Maar op dezelfde dag, op dezelfde middag, weer er nog een Amy. En die kwam ook weer in Engeland bij. Beide wijnen terwijl in Londen, maar ik er even bij zitten. En dat wie Amy Dawn. Artiestennaam Oman Dawn. Ja, twee dames, mijn gitaar en mooie versjes. Op internet staan de optredens, de langere interviews. Maar ik moet je hem toch nog even in de kunde brengen bij Amy 1 en Amy 2. Beide uit Engeland. Since I was maybe before 16, like little poems and little really stupid songs about seagulls and foxes, and I think I think always animals have been a theme in my music, and I think I've always had little stories about animals from when I was a kid, but it wasn't until I learnt a few guitar chords that I could make it a song. I'm a revolutionary, and I didn't mean to beat your heart up. I'm a talking dictionary with words that never make their minds up. And what do I have to spare? I can't say I'll always be there for you. This is my guitar Buck. It's a 1950s parlor guitar, and all of this design's original. This is Buck Jones, who's an American actor or a cowboy, and he died in a nightclub in a fire
in the late 50s, and this is the only guitar I play for now. I'm a contradiction, drunken martyr of this life. And my mind is a telescope, it still searches for the light. Well, I took quite a long time off to do other things, and now I'm back, and I'm touring once a month. I head over to Germany or here in Friesland, Ja. and a lot in Scandinavia as well now. So I'm really enjoying it. What kind of gigs do you do then? You know, in Friesland, and you play in the pub and the smaller areas for 100, 150 people. Yeah. If you're in Scandinavia, is that the same story or? Every show is different. Every show is different, and so sometimes, for instance, the last time I was there, the last time I was there, we went up into the mountains and played in a very small village. They have a hotel with an event space, and I think there were maybe 70 or 80 people there, and it was just so beautiful that everybody's really in the zone with you, and I absolutely adore it. So yeah, they're all different though. I played in a pub, I played in this event space, and it just take what I can get. All my friends got their shit together, and I'm still wondering whether it's time for the change. And I'm just sitting here grappling with the rage. It used to be you couldn't faze me, and now I'm going crazy. 18 out of 28 days. Who the hell thought this was a great idea? The giving and taking away. I don't want to be anywhere else but here. Oh, what I'd give to feel how I used to feel, even if You're on a Noorderwind channel on YouTube. You're the #1 with 1.5 million views. I know, compared to the big stars, it may be nothing, but for us, it's a lot. For me, it's a lot. Yeah. What I see in the figures that a lot of people from South America, Brazil, is looking and reacting on that video. Yeah. Does it ever reach you, these kind of reactions and people, or not? Or is it only on the YouTube channel? On my socials, there's a lot of Brazilian fans that reach out. And just a couple of weeks ago, I did an interview with a newspaper based in Rio, and so that's been published now in Brazil. It's crazy. what I'd give to feel how I used to feel, even if it was just for one day. Oh, even if it was just for one day. Even if just for one day. Ja, het verhaal van de beide Amy's. Beide uit Londen dus. Alhoewel die ene eigenlijk wat meer Schotse roots had. Maar ze winnen beide in deze Noorderwind studio. En beide dus mij een Frieske link. De verslijnen peteren kies we weer omzien op uw eigen internetpagina. youtube.com/Noorderwind. En zo dan even bij interviews. En dan kijk ik nog meer noemers bij hun opname. En die kist op diezelfde YouTube pagina nog even zien. Dus Amy en Amy. Ja, live in Noorderwind. Goed, we beginnen bij Onno. En Onno, zoek racisme, maar hij is al in je hoed. Onno Loonstra, ik live in Noorderwind. Onno, mooiste best, welkom. Ja, bedankt. Ja, fijn dat ik erin ben, maar ja. Het is al een paar weken alleen. Ik denk oorlog man of zo wat hinder. Has die nice album released onder het woord dwars. Op de radio had ik al een paar wat van die draait. Maar ik denk, ik moet ik nog even in de studio gaan. Even het verhaal. Wat is het verhaal van dit album? Want het is voor het eerst in het Nederlands, hè?
Ja, nou ja, je ziet je wel eens een uitdaging, hè. Maar het leuk bleef natuurlijk. En, Hoe in Swahili dan? ja, dat je kent. Dat is in het volgende project. Maar ik denk dat nou eens bezieken te zien in het Nederlands. En Kees Bode van de Kaas, daar kom ik alle week een keer. En Ja, je had de hele plaat geproduceerd, hè? ja, dat produceert en ik dingen inspelen. En te Gerre maakt je dan zo'n project. En dwars, ik denk, ik wil eens wat oors bezieken. Ik wil eens dwars, ik oren muziekstijl. En in Nederlands ook dwars. Ook omdat het... ik heb een WhatsApp maar je wilt binnen wat protestversjes en ja, daar wordt dan goed bereik had. Dus ik denk dat ook in het Nederlands, anders komt het ook niet via dat grens. Ben dan per week 40. Had je al wat reacties gekregen in Boeten Friesland? Hè? Nee. Dat komt nog wel. Nee, komt nog wel. Maar dat, dit is voor de eeuwigheid, hè. Dus dat is zo. Ja, wat is jouw docijselijk? Ik ben een beetje dwars. Er zitten woord protestsongs bij. Je bent onderwoord ook wel actief in de politiek. Bist dat nog trouwens? Ja, dat ben ik nog wel. Ja. Een beetje minder dan het Westen is, maar daar ben ik wel actief mee. En, Nou, je had een maatschappelijk verhaal te vertellen. ja, dat klopt, ja. Ik draai om peken die noemer, want je door de plastic soep. Bent al die dat wat geëngageerde noemers die wat zeggen over die beeld van de wereld? Ja, wel wat. Maar ik bijvoorbeeld, als die drok maakt zo'n heel lietse dingen, terwijl er heel de brood zit in de brand. Maar ja, bij meisjes drok om die lietse dingetjes, dat is echt een onderwerp. En ze binnen wel meer dingen die erin spelen. Er zit ook een carnavalsveske zelfs op. Ja, het is een hele diverse plaat. Heel divers, ja. Hoe ga je hier met ompakt? Misschien beiden of was er een hele band nog bij hoor? Te Gerre hebben we dat in. Maar Kees Bode, hè? Maar Kees Bode, ja. Ik ben vaak, dan begin ik met een soort melodielijntje. En dan komt bij Kees, te Gerre komt er een heel verhaal, komt er nou wel uit qua muziek. En de tekst ga ik skreun. En samen meidje we dat allemaal met elkaar. Ja. Had je lang om werken van tevoren? Nee, dat gaat elke week een uurke, dus dat gaat heel geleidelijk en dostelijk een per uur. Ja. Maar het is hartstikke leuk om te doen. We zijn nog maar een volgend project bezig, Engelstalig. Hoe blender? Swamp Rock, dus dat is heel wat oors. Ja, maar dan wordt het nog iets meer versterkt dan of zo? Ja, dat echt meer effecten erop en zo. Ja. Maar Dat is een keer een verhaal, joh. dat is heel wat oors. Ja, we hebben wat dwars. Ja. Dat maakt toch? Ja, zeker. Ja. Kees Bode, een beetje steun of toeverlaat, ook dat zat wat jaar of nee? Nou, op dit gebied wel. Ja, daarna zit ik nog in periodenbandjes. En een hobby, mijn tierkastje, dat kost het direct wel. Maar geen werk worden, dus het leuk bleef. Ja, maar ik ken je al heel lang, een beetje troubadour, singer-songwriter achter. Liedje Veskes, dat doet ik wet trouwens. Maar goed, op die plaat is het even iets breder hoe pakt. In dat opzicht dus een protte verloren verdijn. Dat staat trodiëren hinder, dat denk ik wil me wat trouw ontwikkelen, dus. Ja, je ziet je wat nu daging. Dat is het vooral, dat je het oors beziek je. En van die komt het horen. Ik ben wat later begonnen met muziek. Ik ga geen blokfluit horen, dat is toen wel gewoon haast. Maar ik kreeg toen in de hand drukt, red u maar. Ja, dus nee, je ziet je de grenzen wat op en dan beziek je hoe heen te gaan. Ja. Je zit nog in de oren band. Wat voor bands ben je dan? Er zijn wat coverbands, ja. Hier een 80, denk ik. 80, ja, 70, 60, echt nog. Weet er gek van ze staan. Ja. R.E.M. Ja. Maar ik oudere muziek. Ja, het is voor de doelgroep, goed. Ja. Maar deze plaats zit dus heel georganiseerd ik vaak. Het zit even op Spotify, maar van alles omheen gebeuren. Komen er dan ook nog clips of zo, of list het zo? Nee, ik liet het zo. Het zit alleen op Spotify, net op CD en net op LP. Het is alleen nog op Spotify en de oren digitale muziek aanbieders, ja. En dat het meestal een beetje ontinking zet, denk ik. Ja, dat beziek. Net niet van een hele zware boodschap. Nee, met leuk blauw en met mij komen we het toch doen. Dus, een beetje trots, hè? Ja, zeker. Ik ben blij dat je wel uit hoe koer. Dwars, zit gewoon op de streamingsdiensten. Ik draai het regelmatig tussen seizoen op de radio bij de Omroep. Maar ja, tuurlijk, hij is hier, dus maar je kan spelen. Onno Loonstra, live in Oorwien. Dwars. Alles houdt een keer op, aan alles komt een eind. Niets is voor eeuwig, er komt een nieuwe tijd. Niemand wil jou hebben, nergens mag jij zijn. Vluchten voor een toekomst ver van armoede, oorlog en pijn. En jij geeft nooit op,
tegen beter weten in. En je vecht steeds maar door, je weet niet waarvoor. Met onze ogen open lopen wij de afgrond in. Na ons de zondvloed, protesteren heeft geen zin. Maar jij geeft nooit op, tegen beter weten in. En je vecht steeds maar door, je weet niet waarvoor. Kleine beetjes helpen en jij staat niet alleen. Goed voorbeeld doet goed volgen. We lopen met je mee. Jij geeft nooit op, tegen beter weten in. En je vecht steeds maar door, je weet niet waarvoor. Alles houdt een keer op, alles komt een eind. Niets is voor eeuwig. Onno Loonstra uit Dokkum. Ja, en nogmaals, als je een plaat benemen als dwars, ja, dan ga je mij wel aardig te pakken al. Even, een plaat met een verhaal dus. Goed. Een man met een verhaal, dat is deze meneer. Die had wel even zien in deze aflevering van Noorderwind. Dat is Aaron Veninga. Die ken ik al een hele tijd. Hij kwam eerst altijd als een solo, maar toen zei hij, ja, ik wil nog wel eens even met de band komen. Meer als welkom. En ik ga mijn sjaal meenemen, maar hij heeft nou een mooi kriesnummer voor u kunnen. Dus dat komt helemaal goed. Aaron, welkom. Ja, Tier Tank. Vertel even waar de band is. Ja, nou, Behind the Drums, dat is Bas. Yo, Bas. Ja, en we hadden 2 keer gehoord, hè, maar ja, dit is Willem-Jan. Willem-Jan op de bas en op de mondharmonica straks. Fantastische namen trouwens. Ja, zeker. Ik kies toevallig Willem-Jan. Nou, Ja. aangenaam. Ja. Nou, en dan op de backing vocal en behind the keys Femke. Ja. En op de orenkeys, dat is Us Abe. En hier zit Rob op de banjo en op de elektrische gitaar. Goed. Hoe heeft deze band geerstald? Hoe gaat dat? Ja, dat is al een peer Ierlien eens. En er binnen wel eens wat wisselingen samen. Maar ja, het weer... nou, ik denk 4 violien of zoiets. Dat de muzikale dream om nummers te schreeuwen en om die uit te brengen. Nou, dat die een beetje ontstaan. En ja, toen ga ik een goede muzikanten bij vregen. En ze wonen wel. Ja. Gelukkig. Uit welk circuit helles tussen dan? Ja, ik koe de meeste uit het Tjerken. Ja, dus, en daar komen ze bij. Ja, maar ik ben net zo van de stickertjes, maar Mike is dus een beetje uit die gospelwereld waar je komt. Ja, dat is wel daar ligt wel een beetje de roots. Ja, dus, en de teksten ze gaan over het leven. Maar ja, Leeuwen is wel een part van mijn leven. Dus dat zit er wel iets in verweven zonder dat het er heel dik bovenop ligt. Nou ja, dat is eigenlijk de volgende vraag. Want de songs die in het vliegen was een beetje omheen. Wat ik prima. Ja. Maar de laatste nummers had ik beneerst het wel weer wat sterker, had ik het idee. Ja, het komt er wel in waarom. Ik denk echt van, Skroostek nummers in verschillende fases van het leven. Ja. En ik denk wel de vragen van deze tijd, die rucht zich echt wel on God. Dus ja, dan komt het ook echt wel eens letterlijk ter sprake. Ja. Maar worden we proberen de verwoord wel in die muziek te verwerken? Ja, dat wil ik wel, ja. Wat ik zien kom en gewoon werk niet vragen hoe haar of wat ik mooi vind. Dat komt waarom. Dus ja, de nummers die binnen tekst wel verschillend, maar er zit wel een lijn in. Het gaat over het leven in de volle breedte. Ja. Je bent hartstikke actief en fanatiek. Je hebt er nog steeds muzieklezen komt bij? Nou, dat is er recent bijkwam. Ik jou sinds 3 jaar jou ook het vak muziek op squallen. Dus dat is prachtig. En ik had nog steeds een squallenband. En we zijn al druk met de kriesviering op squallen. Dus dat is echt mooi. En
Ja, dus en dan deze muziek erbij. Dus het is een combinatie van werk en muziek en thuis natuurlijk. Mijn prachtige gezin, mijn 3 bandjes. Dus, Best druk in je eentje. nou, er is een hele lieve vrouw bij gelukkig. Dus we runnen het aardig together. Maar het is wel eens druk. Ja. De laatste keer dat je weer zie ik nog pro de stress, want er moesten al die platen uitkomen en het moest al die geregeld worden en die moeten dingen dan ook nog een beetje op tijd komen. Hoe je dat uiteindelijk kan? Nou, de plaat, dat is heel goed kwam en ze zijn nog steeds te bestellen. De EP. Beetje even reclame. Ja, de EP bij jou, dat is een EP die is al uitgebracht in 2023, maar die is nog steeds te bestellen via de website of via Insta. Nou, ik ben wel te vinden op het... Nou, vertel hem, hoe best te vinden? Ja, op Insta-pagina aron.muziek. Aron met A-R-O-N, hè? Dus, Zeker, ja. dank u wel Willem. Ja. En ik de website aronveninga.nl. En nu ben we dwaande mijn nij-album. Dus er binnen ik 2 liedjes spelen, die daar een plakje op krijgen. Waar is wij? Ik met de band? Ja, met deze band. Okay. En we moeten nog nadenken over de arrangementen van sommige noemers. Dus misschien komen er wat sessiemuzikanten bij. Ja. Ja. Okay. Hoe gaat dat in zijn werk? Willem-Jan? Even leuk, ik kan eigenlijk geen naamgenoot hebben met je. Screw je met je naam? Zit er nog in orenbands bijvoorbeeld? Hoe ziet dat eruit? Binnen de kerken ook veel met muziek bezig. Ja. Met nog een groot deel van deze hele groep. Ja. Dat is echt heel erg leuk. Ja. En, hoe gaat het in zijn werk? En dankbaar liep het mij. Een heel dankbaar werk. Voldoening. Ja. En gewoon een hele fijne groep mensen. Dus woensdag komen we samen op avond. En in een mooie locatie. En dan gaan we lekker muziek maken. En vooral genieten. Ja. Heel erg leuk. Ja, en wat een verschil mee. Toen ik jong weer, toen weer er eigenlijk geen ruimte voor muziek en dat soort dingen in het kerk. Maar dat is heel bot verloren. Hè? Dat is behoorlijk. Ja, gelukkig hoor. Ja. Ja, ik weet eigenlijk niet beter. Bij ons vanaf de corona. Ja, ik ben wel heel oud om te doen. Oh, dat zeg ik niet. Maar dat zou kunnen. Hoor. Bij ons in de gemeente dan gaat dat heel erg goed. En ze hebben behoorlijk gegroeid de afgelopen paar jaar, denk ik. Echt een relatief korte tijd nog. En is er heel veel mogelijk nu. Dus daar genieten we allemaal van. Nou, ik geniet van je muziek, want ik ben echt fantastische muzikanten. Leuke noemers. En ik moet nog even een beetje omzetten, maar we komen een beetje in crisis weer. Dat was een crisisnummer maken. Die game speel je nou. Ja, we gaan nou een crisisnummer doen, maar het is een beetje een winter/crisis. We hadden crisisbeltjes, die hebben we thuis zitten, want oors wordt het wel een beetje... Ja, ik dacht nog maar we nog zo'n snierkanon bestellen, maar dat hoeft nog net. Ja, nou ja, gewoon een snierplafond, denk ik gewoon. Dat is een goed idee. Ja. Zit er nog een verhaal achter of gewoon een lekker winterachtig crisisnummer? Ja, nou, winterdag, dat is wel, het is een noemer dat de warmte van de winter in de volle breedte van het woord beschreeuwt. Dus de tiert die er weer aankomt van, ik zie een ander oor kroepen, hè? En bij een ander wezen, maar ik omsjen naar een oor. Want er zijn echt wel mensen die zijn juist mijn Christ insem. En het is echt belangrijk dat Christ voor iedereen en dat is erbij bepaald dus van, we zijn net alleenig, waar een ander ook nodig. En de charme daarvan en de warmte daarvan, die zit in het noemer verpakt. Hoe heet die? Hij heet Winterdag. Ik heb speciaal in een wintersjaal, maar ben ik net in de stelling of net? Ja. Waar is de Christ bij hem? Ho, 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 dames en heren. Aron Veninga en het te gekke band. You het live in de studio. Maar we doen het toch. Mooie winterdag. Wat hou ik toch van wolkenloze luchten en kleuren die de schemering ons bracht. En wat hou ik toch van samen wolkjes blazen, samen lopen door de koude winternacht. En zo moet de winter altijd zijn. Jij en ik in dit moment gaan nooit voorbij. En wat hou ik toch van warme winterdagen, als we in de kamer
vanavond zijn we hier, zijn we samen. Ja, laat die winter nou maar komen. Aaron Veninga, je hoort mij zien. Ja, geweldige band vind ik zelf. Mooie muzikanten hier in de studio. Goed. Van Aaron Veninga geven we even een heel oorverhaal. Want Johan Bijholt is een van de beste pianisten die we hebben in deze provincie. En hij wie hier. En gang achter die vleugel van u zitten. Op internet zit het hele concert. Hij had namelijk een soort van privéconcert van u jong. Maar ik moet er toch nog even een stukje van jij litten. Waarom te vinden? Dus op www.youtube.com/Noorderwien. Johan Bijholt, live in Noorderwien. Ja, wat een fantastische muzikant. Echt een feestje om die man achter uw eigen Steinway en Sons onder gong te zien. Nogmaals, het hele concert wat die jong had hier in de studio, dat zit wel op youtube.com/Noorderwien. Maar ik moet er toch nog even een stuk van Jerl litten.
bij deze. We gaan nog één keer naar Aaron Veeninga. Ik zeg maar één ding. Wij zijn er natuurlijk alle dagen op de radio tussen 6 en zo'n uur. We zijn er op internet en op televisie. En dit is hem nog één keer. Aaron Veeninga, live in Noordwien. Wat moet ik met de tijd? Staat er nog iets stil als alles anders lijkt dan ik mezelf had wijsgemaakt? Ik wist niet dat het zoveel meer was dan ik begrijpen kon. De tijden zijn veranderd, maar het is nog niet te laat. Het is een vreemde die mij aankijkt en om water vraagt, want als het ook maar even kon, zou ik steeds opnieuw beginnen bij de bron. Met koelte die mijn hart verovert, voor de tijd mij grijpen kon, begon ik opnieuw bij de bron. Sta stiller dan anders, alsof iets mij omringt en over mij heen komt door mij. Van de leegte te bevrijden, ik wil dat je praat en ik zie hoe je kijkt. Je lijkt op mij, je bent wie ik eigenlijk wil zijn. Want ik ben niet veranderd, maar de tijden om mij heen. Dus hou me vast en laat me drinken, ik wil jou alleen, want als het ook maar even kon, zou ik steeds opnieuw beginnen bij de bron. Met koelte die mijn hart verovert, voor de tijd mij grijpen kon, begon ik opnieuw. Je kijkt me in de ogen en je ziet me en ik wil je omhelzen, maar dat lukt me niet altijd. Als het moeilijker blijkt dan ik zou willen en hoopte, maar hoe, als het ook maar even kon, zou ik steeds opnieuw beginnen bij de bron. Met koelte die